hebben van een meneer die niet in beeld wil, dat ken. Die heeft door een krokodil in de tuin liggen. En die heeft gekregen van een kunstenaar die hij woont. Hallo. Mag ik ook gaan vragen? Oké. Ziet jij de kunstenaar van de krokodil? Ja. We huren net van de buurman. Ik zal me hier eens even netjes voorstellen. Oké. Bas van der Zwaan. En die pruim? L1-programma onderweg, kent je dat? Nee, niet echt, nee. Nee, echt. Ik zal even dan kort uitleggen wat we doen. We rijden door de hele provincie en als we ergens iets zien waarvan we denken er moet een verhaal aan vastzitten. Het is pech dat ik nog moet kopen. Hebben wij dan pech? Nee. Oh, ik wil er dan ook nog even bij vertellen dat we niks uitzenden wat jullie niet willen. Dus als je zegt van op zo'n meter dan... Zet maar uit. Ik heb in de poep getrapt en dan moet ik daar met de zo lopen. Dus dat is een... Ja, dat mag misschien niet bij L1 zo gaat. Zo. Dus dat is, Nee, we zien een keurig nette zender, maar poep moet je nog net zeggen bij ons. Hey, en de hond, als we het dan toch over poep hebben, als die er een draait, dan dan heb ze het zo. Dat wordt natuurlijk leuk voor jou hier een hond te houden, een vrij diepe blaf. Schrokkelen met er lang te komen. Dus met een hond aan een blaf wordt, dus ja, nu hebben we een retriever, dat waak ik niet meer. Misschien moet we ook niet uitzenden zo, dat lijkt me gewoon... Bijzonder? Inbrekers. Oh, hey, die hebben een retriever, dat waakt. Nee, maar je hebt nou een heel goed alarmsysteem, hè? Maar, ja. Je ziet kunstenaar, moet ik dat zo zeggen? Ja, ongeveer. Is dat uw beroep, meneer Breij? Dat is mijn beroep. Hey, en de meneer, de buurman, die zei van, dat heeft er gemak voor een project. Ja, dat waren projecten, dat wordt voor ophangen, maar daar wordt met de lasten van gebruikt. Zo, dat wordt voor een zwembad. Dus wat ze ook een glijbaan komt en dan komt dat kop eigenlijk traffer en zo. Dus had ik nog nooit afgewerkt als zodanig. Waar is dat voor een van de pretparken of zo? Nee, vakantiepark. Dus zo'n vakantiepark met een overdekt zwembad dan. Hè. Gaaf. En dan komen ze uit de krokodillenbek. Maar die woeien dat uiteindelijk niet? Jawel, maar ik heb een andere gemaakt. Dus ik heb hem dan met een ander systeem gebouwd. Dus met een snel bouwsysteem dan met die metalen balken. En dat had het mal gehoord. En dat hebben we dan doorgeplaatst. Cool. En de hond, is dat eigenlijk een hond die je zelf gehad hebt? Nee, voor de klanten, maar die gewoon naar Amerika studeren. Ja, zo werkt zo dat. je er mee te kijken? Ja, dan zitten ze er mee te kijken zo, en dan denk ik dat wacht doen dat gaat zo. Dus dan wordt het 300 kilo beton. Dus daar halen ze ook niet zo gauw weg, denk ik. Dan zullen ze niet met jatten. Dat is wel eens geprobeerd zo van vervullen, maar dat... Serieus? Nou, in het begin wel al zo, dus, maar nu is het zo gaat zo van Luc komt mij langs, die weten dat hè. Hoe lang zit hij er al? Hij zit er al zeker een 20 jaar, 25 jaar zit er al. Wauw. Dat is een hele tijd. Hoe lang zit je dan al kunstenaar? 20, 25 jaar, dat was mijn eerste opdracht. Nee, ga je weg. Ja, maar. Echt hoor? Ja, ik kom van school af en ik kreeg de opdracht zo, dan van particulieren. En ja, ik heb er wel een voorstelling gemaakt zo. Ja, nou gaat het een beetje op hè. Dat gebeurt wel eens hè, dat is... Nou, ik heb die vraag al eens dukker gesteld in kunstenaars. En ik stel hem ook nog. Of je er antwoord op geeft, moet je zelf weten. En wat voor antwoord. Maar kunstenaars wonen duk op de mooiste plekken en in de leukste dorpjes. Wie is dat in opgeval gegaan? Dat is het huis van mijn ouders geweest. Dus dan, is dit ook eldelijk hoes? Ja, die hebben wij gewoond. Ja. Ik kom eigenlijk van Maastricht af. Zo, dus, daar zit je geboren? Daar ben ik geboren, ja. En een Schenk? En een Schenk, ja. Met een Duits paspoort. Het ergste wat besteed hè, van een Limburger. Oh, dus eigenlijk is het Prime? Prime. Ja. En waar komt die naam vandaan? Ik zou het gewoon niet weten. Zo, dat, daar heb je nu de onderzoek nog gedaan? Nee, dat had ik ook geen interesse in. Zo, dat boeit me niet echt. Zo, daar hol ik mijn identiteit niet vandaan. Ik maak dingen uit, daar hol ik mijn... Heeft het er altijd bij ook ingezeten? Dat creatieve? Ja, ik denk het wel, ja. Ja, dat wordt toch wel... Want toen je nog een klein pruimpje wordt,
Word je veel aan het tekenen? Ja, Of tuurlijk. dingen aan het bouwen? Ja, datgene was ik goed in bezig deze keer. En andersom werkt dat ook zo. En bij mij wordt het zo. Hè. Ik doe dat hier en ik word er goed in. Misschien wordt het ook andersom, dat weet ik niet. Kip en het ei. Hè. Je weet nooit precies waar het vandaan komt. En als dusdanig ben ik dit geworden. Ik zoet vroeger ook altijd op school te tekenen in mijn schriften en in de beuk en zo. Ja. Dat hele maar ding niet net opletten. Juist. Heeft ze wat te doen als ze niet opletten precies, is. ja. Maar ik word toch lekker bezig dan zo. Hè. Ja. Okay. Wanneer wist je dat het dat zou weer? Zo van, ik wil een creatief beroep. Ik weet het niet, ja, creatief beroep, dat is heel veelomvattend zo. Dus ik denk nu voor pretparken dan, of vakantieparken dan, ik heb vooral dingen ontwerpen dan, zo, de plaza's en zo. Dus ik heb dan een kleine klantenkring in. Maar ja, het is ook niet een grote wereld, dus ik heb ook met een kleine klantenkring. En ja, goed, op de een of andere manier ben ik dat geworden. Zo, die had me gezien, ik was aan zijn moeder aan het schilderen en zo. En dan, ja, ik moest maar eens langskomen. En als dusdanig ben ik dat geworden. En is het dan ook zo dat als ze eenmaal die klanten in dat relatief kleine wereldje heerst van pretparken, dat die dan ook dukker op zich terugvallen? Of moest er altijd veel blijven knokken? God, dat is een goede vraag. Waar ik geen antwoord op had. Ik ben erin terechtgekomen zo. Ik word daar goed in zo. En ja, op de een of andere manier bevoelen jullie dat. En ja, daar is vrouw in ging, hè. Dat moet samen overhouden. Dan moet geld komen, hè. Dan moet brood op de plank. Heb je ook kinderen die studeren? Ja, natuurlijk. Ik heb een dochter en een zoon. De dochter is 21, zoon is 17. Zoon is ook met iets creatiefs bezig. Hij had wel een aantal ideeën die dat moet ingevuld worden wie ik. Maar dat moet hij zelf weten. Hè. Maar waar helpt hij zich mee bezig dan? Ja, wel evenementen gewoon. Evenementenorganisatie, dat soort dingen. Dus kijken wel waar het terecht komt. Hè. En de dochter van 21? De dochter van 21 die werkt in onderwijs. Oh. Dus die is onderwijsassistent of ondersteunend personeel. Heeft ze dat meer van mama of zo? Of? Ik weet het niet. Dus dat... Wat duidt mama, als ik vragen mag? Die is nu op kinderen op aan het laten. Ja. Dat spreekt eigenlijk vanzelf. Oké. Nu wie ik het zag, dan... Oh ja, tuurlijk. Maar dat... Maar ik ga ervan nadenken, maar wanneer het dan gewoon brood komt, om na te denken, dan klopt dat niet. Dat is dat kan je nog zelf vragen. Oh, hallo. Oh, die had al foto's van ons gemaakt en zo. Hè? Dag mevrouw. Hallo. Eerst vraag over een professioneel model voor. Ja. Ja, tuurlijk. Ja. Ik kom naar zo'n boutique lopen en dan moet ik meteen te pakken. Hallo. Hoi, Mevrouw Jacqueline. Prime. Ja, Ja. maar meneer vertelt me, het is een Duits paspoort heet het. Ja. Dus En een Schenk met een Duits paspoort. een Schenk met een Duits paspoort. Ja, dan op de bank was het heel leuk zo. Ik zat dan met mijn zuster en dan vroeg hij, dat heb ik nog nooit met je man. Duitsers die dan Maastrichts moeten en zo. Ja, ik denk dat is voor ons dagelijkse kosten hè, van Heemoed. Maar eigenlijk ziet je toch nooit praktiserend Duitser geweest. Want je hebt nu in Duitsland gewoond, toch? Of wel? Nooit. Nee. Maar wat kalden ze vroeger bij jouw toestand? Alles dergelijke. Ja? Mijn pap sprak Duits en hij sprak dan ook, dialect kost ook moeilijk. Ja, die komt van Orken, dus daar houdt natuurlijk dan ook zingen in een bepaalde tongval, dat hij net vreemd klinkt. En ja, god, mijn man moet het Maastrichts, ik moet het Maastrichts. Vervolgens naar Ville en toen vroeg dat fijner dialect erbij. En en toen nog het omzwervingen, dan En toch toen wel trouwden we met een Mechelse en toen wordt het nog veel erger. Ja, dus dat is voor mij geen Bochelse dialect huren, dus dat is, ik weet dat allemaal op verbeterd.
Ja, maar dan wel Mechelen in Limburg en niet Ja, in, ja, in ja. Bels. Ja, nee, Mechelen. Dat was wel erg internationaal geworden. Ja, hè? ja, dan weer het Belgisch erin. Nee, Wat dat te wordt. verwarrend, hè. Wat Ja, te verwarrend. precies. Ik ging het allemaal niet meer plaatsen. Nee. Ja, maar ik vroeg, maar op kinderpassen, je wordt net op kinderen passen, Ja, huur ik. ja. Als beroep? Ja, nee, dat doe ik eigenlijk zo erbij. Dan, mijn dochter is daar als au pair heen Ja. gegaan in Sint-Pieter. En, Ah, oké. ja. Toen had het uitgebreider opvallen. Ik ben hem al verwarrender, hè. Nee, Dus, nee. Maar ik werk eigenlijk gewoon in de horeca, dus dat is mijn werk. Dus, Oké. En dan kok of? Nee, gewoon serveerster. Ja. Leuk. Bij Berg en Dal. Ja. Ja? In Epe. Ja, heel erg leuk. Heel erg gezellig, een heel mooi hotel is dat ook. Maar horeca is natuurlijk wel, ja, het is natuurlijk onregelmatig. Het is Ja. hard werken. Ja, zondags, zaterdags. het had meer regelmatig weg. Toch? Ja, doe het allemaal wel weg. Dus, Ja. En heeft dat dan met opdrachten te maken? Met opdrachten te maken, ja. Ja, in Limburg is net veel te halen. En dan moest het gebier opzoeken dan. Dus het is week in Hamburg geweest, in Lommel geweest en dan... Wat dan een- komt ze nog eens ergens, hè. Ja, dat lijkt me enorm leuk. ja, het is ook leuk. Is het ook, waarom zeg je het door? Daar word je langer met opgehoord, zo. Dus dat is geen wat voor de hand ligt, hè. Dus, Maar Ja, wat- wie komt er hier terecht? Toevallig. Oh, oké. ja, ik ga nog maar dat geluk zo. Ja, nee, maar... Ja, en je zit van, heb ik ook nog de pech dat ik net naar boete kom gelopen. Maar de buurman had enorm, was enorm complimenteus over de krokodil. bij Ah, hem zo, in ja, de- die is ook van hem. Ja. En, maar dan geef je die zo weg? Of was het een wederdienst voor de buurman? Het steekt me hier nog weg. Hij vond het leuk. Nee, En dan is ook. over dat je ruikt. Hou een kano nog in de wei liggen. En ja, dat is leuk. Hè, dan gaan we van het kano. En dan zodoende Ja. aan ik in de kano en hij in de krokodillen.